gaat best goed. Dreamspec. Wat gaan we doen? Welkom allemaal, ik ben Kees van Mr. Green en vandaag gaan we in deze video eens even reviewen hoe zo'n Model 3 het nou eigenlijk doet na 5 jaar gebruik. De Model 3 kwam in 2019 op de markt in maart. Dit kenteken is op naam gezet in maart. Als we kijken naar dit kenteken, dat is het welbekende G-kenteken. Die kwamen allemaal vanaf pak een beet november, december op de markt. En dan gaan we het hebben over 2019. Dat is natuurlijk het laatste jaar waar die magische 4% bijtelling gold. Dus dat was de reden voor zakelijk rijdend Nederland om massaal over te stappen op de Tesla Model 3. Want dat was gewoon super goedkoop in de bijtelling. En dat is een van de belangrijkste redenen dat die auto zoveel op kenteken is gezet. Namelijk 30.000. Het jaar daarna slechts 8.000, 9.000. Dus dan zie je wel hoe belangrijk bijtelling eigenlijk is. Nou, wat is zo'n auto eigenlijk nog na 5 jaar rijden? Hoe goed is hij nog? Kan hij nog wel 5 jaar rijden? Dat gaan we vandaag eens even bekijken. Laten we eerst even rondom de auto gaan kijken. Deze auto heeft ongeveer 130.000 kilometer gereden. Altijd bij dezelfde berijder. Ja, je ziet het, kleine velgschades, kleine gebruikerssporen, misschien wat krasjes in de lak. Eigenlijk ziet zo'n auto er na 5 jaar gebruik en zo'n 130.000 kilometer best wel goed uit. De Model 3 was eigenlijk zijn tijd ver vooruit. Die auto zit boordevol technologische snufjes, camera's. Dus laten we dat eens eerst even gaan bekijken waar de camera's eigenlijk zitten. De Tesla heeft 8 camera's rondom. Om te beginnen heb je er hier 3 zitten. Aan de zijkanten, allebei de kanten hebben we er 2 aan de voorkant voor de side repeaters. We hebben hier 2 camera's. En dan achterin, uiteindelijk hebben we hier nog de laatste camera voor het achteruitrijden. Met die 8 camera's kan die auto de hele omgeving in de gaten houden. En zoals je waarschijnlijk al wel bekend bent, Autopilot, die auto kan zelf rijden. Daar heeft hij die camera's voor nodig. De Model 3 die was te bestellen, of is te bestellen met 2 velgmaten. Beide van deze auto's, zoals je kunt zien, hebben de 19-inch sportvelgen. Veel mensen in 2019 hebben gekozen voor die optie. Je raadt het, vanwege de lage bijtelling maakt het eigenlijk allemaal niet zo heel veel uit. De basisversie was de 18-inch wielen, maar de 19-inch wielen die kloppen gewoon perfect bij deze auto. Maakt hem ietsje minder comfortabel. Het enige nadeel is, je hebt wat minder range, meer luchtweerstand. Zoals hij hier staat, dit is mijn dream spec eigenlijk. Deep Blue Metallic, goede kwaliteit lak, chroom. Normaal gesproken vind ik dat niet mooi. Maar in combinatie met deze kleur velgen, witte interieur en die blauwe lak, ziet hij er echt fantastisch uit. Dream spec. De auto zit natuurlijk boordevol techniek. Het is eigenlijk een soort computer op wielen. En daar begint hij gelijk al. Je doet alles met je telefoon. Je kunt de auto open doen, je kunt de auto sluiten. Je kunt bijvoorbeeld een software update beginnen. Je kunt de auto van afstand alvast voorverwarmen. Je kunt ook de climate control aanzetten zoals ik al zei. Je kunt de stoelverwarmingen bedienen. Je kunt ook de ramen openen en sluiten op de ventileerstand. Een van de meest makkelijke functies die ik dagelijks gebruik, de phone key functie. Je loopt gewoon naar de auto toe. Hij gaat open. En als je instapt zul je ook zien dat die stoelen in de positie gaan zoals jij het echt nodig hebt. Kijk, en als we dan binnen in de Tesla gaan zitten. Wit interieur, veel gevreesd. Nou, na 5 jaar gebruik zitten wat vlekjes, maar onze detailers halen dat volledig weg. Je kunt dit zelf met een vochtig doekje altijd even afnemen, heb ik net ook gedaan. Ziet er al best wel goed uit. En dan de gevreesde middenconsole uit 2019, piano lak. Hier kun je heel veel kwijt, je hebt hier 2 USB-aansluitingen. Standaard kwamen ze niet met een wireless charger, helaas. Aftermarket zijn die wel te bestellen. Veel van onze auto's zullen het ook hebben. Nou, als je iets handig is, dan is het wel een draadloze oplader. Enige nadeel van deze middenconsole is hoe ze openen en sluiten. Heel veel mensen zullen proberen om hem dicht te krijgen. Hij heeft een zachte aanraking nodig. En dan gaat hij open. Net toen we het rondje om de auto liepen, had ik het over 8 camera's. Dat zijn er eigenlijk 7. Nummer 8 zit hierboven, dat is de interieurcamera. Die heeft lange tijd eigenlijk helemaal niks gedaan. Sinds kort, met een van de laatste updates, wordt die gebruikt om de bestuurder in de gaten te houden of die wel naar de weg kijkt en niet naar het scherm of naar de telefoon. Dus zorg dat je altijd naar de weg blijft kijken en maar heel af en toe op het scherm. En dan ga je naar de rest van het interieur kijken. Het interieur kan ook niet echt verjaren, want er zit niet zo heel veel in. Het belangrijkste is dit scherm. En met dit scherm bedien je eigenlijk alles. En dat is ook direct wat deze auto zo goed maakt. Hij is na 5 jaar nog steeds super responsief.
De beeldkwaliteit is hartstikke goed. En als je gaat kijken naar bijvoorbeeld de achteruitrijcamera. Voor een camera uit 2019, heel scherp. Het menu, daar moet je misschien een beetje aan wennen als je net begint. Want je bent een normale auto gewend met natuurlijk allemaal knoppen. Eigenlijk de enige fysieke knoppen in deze auto zijn deze 2 scrollwieltjes op het stuur. Die hebben meerdere functies, komen we zo meteen nog op. Simpelste, het meest belangrijkste natuurlijk, je volume. Deze gebruik je voor de cruise control instellingen, maar je gebruikt hem bijvoorbeeld ook als je je stuur wilt afstellen. Normaal gesproken doe je dat natuurlijk met een hendeltje onderaan je stuur, dus dat zul je de meeste mensen ook zien grijpen. Hier is het naar beneden, naar je toe en van je af. Het fijne is, je hoeft het eigenlijk maar 1 keer in te stellen. En als je dan jouw profiel kiest, dan gaat hij automatisch in de instellingen zoals je hem zelf wil hebben. Dus het is 1 keer een kwestie van instellen. En daarna blijft hij staan zoals je wil. En als je je telefoon koppelt of het pasje koppelt, dan zal hij altijd de instellingen pakken zoals jij ze hebt ingesteld. Nou, als we dan gaan kijken naar wat kun je eigenlijk allemaal met dit scherm instellen. Je kunt de manier van je gaspedaal, je gasrespons kun je instellen. Met chill kun je het gaspedaal helemaal intrappen, maar die auto zal rustig optrekken. En standaard, ja, dat is eigenlijk toch wel het allerleukste. Je trapt je voet naar beneden en je trekt weg en je bent in 4,6 seconden bij op de 100. Je stuur, die kun je in de sportstand zetten, standaard. Of comfort als je het lekker vindt om met 1 handje te sturen. Dit is het gedrag van de auto. Stilstaan is het beste, want dat is direct wat deze auto zo prettig maakt. Het one-pedal driving. Je kunt met je gas los, dan zal die auto gaan remmen en uiteindelijk ook volledig tot stilstand komen. Het mooie aan de 2019 Model 3 en 2020 Model 3's is dat je nog in kon stellen wat de stand is van het regeneratief remmen. Tegenwoordig kun je dat niet meer instellen. Ik vind het eigenlijk wel heel prettig, want op de snelweg wil je misschien wel dat hij uitrolt. Want dat ben je toch wel gewend als je uit een fossiele brandstofauto komt. Op de snelweg, gas los, hij rolt uit. Als je dat hier doet, dan springen je remlichten aan. Dat is voor je medeweggebruikers niet prettig. Dus zet hem op de snelweg lekker op laag. Of als je gewoon met je voet om kan gaan, hou je hem op standaard. Vervolgens kom je in het autopilot menu. Deze auto, zoals je kunt zien, is uitgerust met full self-driving. En eigenlijk vrijwel alle Model 3's die zijn uitgekomen vanaf 2019... hebben de hardware en software aan boord om volledig zelf te kunnen rijden in de toekomst. Met uitzonderingen van een enkele. Alle auto's in onze vloot zijn uitgerust met de nieuwe autopilot computer. Je ziet hier ook premium connectivity. In mijn ogen onmisbaar. Dan kun je functies zoals live traffic information, dat is als je in de stad rijdt, is dat heel prettig. Als je daarop drukt, dan zie je gelijk hoe druk het is op bepaalde wegen. Dat kan voor jou een overweging zijn om net die andere kant op te gaan, om de file te vermijden. Dit is de standaard navigatieweergave. Op zich prima, maar als je dit wil kunnen zien, dan heb je premium connectivity nodig. Premium connectivity heb je ook nodig als je Spotify wil gebruiken in de auto. Je kunt natuurlijk je telefoon met Bluetooth verbinden en dan gaat hij het ook afspelen. Maar het lekkerste is als je gewoon je eigen afspeellijsten kunt benaderen en een beetje op je scherm door je afspeellijsten kunt bladeren. Want anders moet je op je telefoon kijken, dat is natuurlijk helemaal niet veilig. Dat gaan we niet doen. Vervolgens, wat zit er eigenlijk nog meer in dat scherm? Eigenlijk alle standaard functies. Dashboardkastje, die doe je dus ook niet meer open met een knopje. En voor net dat extra beveiliging, als je naar veiligheid gaat, dan zie je hier PIN dashboardkastje. Nou, dan maken we er even 2005 van. Iemand die dan in jouw auto stapt, mocht dat kunnen, kan er nog steeds niet bij het dashboardkastje, tenzij die de code invoert. Vervolgens op je autopilot. 40% van onze auto's zijn uitgerust met full self-driving. Hier zie je ook, je moet even aangeven dat je zelf altijd nog verantwoordelijk bent. En dan heb je hier navigeren met autopilot. Die wil je aan hebben staan, want dan gaat die auto ook zelf rijbaanwissels initiëren, in- en uitvoegen en in de toekomst natuurlijk volledig zelf rijden. Hier heb je nog wat instellingen die je aan kunt passen. Doe dat lekker zoals je het zelf wil. Ik heb natuurlijk mijn voorkeursinstellingen, maar dat ga je zelf ervaren als je in die auto stapt. Vergrendeling vind ik ook een hele handige functie. Je ziet hier welke apparaten gekoppeld zijn met deze auto. Nou, de 2 keycards, mijn iPhone. Dus als ik in de buurt kom, gaat die auto open en pakt hij mijn instellingen. Super handig. Verlichting, dat gaat allemaal automatisch, daar hoef je geen zorgen meer om te maken.
weinig in te stellen ook. Je scherm, dit zijn allemaal wat basisinstellingen. Een weekje en je bent er helemaal aan gewend. Nog zo'n handige feature van Tesla. Als je al een Tesla-account hebt en je krijgt toegang tot meerdere auto's, wat mogelijk is. Hier bij Case en Easy Entry zie je hard copy in deze auto een bestuurdersprofiel. Maar deze is gekoppeld aan mijn Tesla profiel. Dus elke auto waar ik toegang toe heb, heeft mijn instelling onthouden. Dat betekent dat hij ook gelijk mijn navigatieinstelling heeft onthouden. Dus heel simpel, door deze te pakken, naar beneden te swipen, zal hij naar een huisadres wat jij hebt ingesteld, zal hij gaan navigeren. Andersom werkt hij ook, als je dit in de ochtend doet, gaat hij naar het werkadres wat je hebt ingesteld. En die kun je hier instellen door ze lang ingedrukt te houden en dan zie je je werkadres. Swipe naar beneden en je hebt je navigatieinstellingen. En wederom zie je hoe snel en responsief en gebruiksvriendelijk dit eigenlijk is. Het kan ook voorkomen dat je eigenlijk al die navigatie naar die auto wil sturen. Dat kun je op 2 manieren doen. Je gaat naar de Google Maps app op je telefoon, zoekt je bestemming op, Tesla Supercharger, heb je het knopje delen. Als je daarop drukt en je selecteert de Tesla app, dan zie je dat hij hem direct naar de auto stuurt. En ook dit gaat weer super snel. Stap maar in een willekeurige auto die 5 jaar oud is en een navigatiesysteem dat nog steeds zo snel en zo responsief werkt. Ik ben er nog niet tegengekomen, behalve in een Tesla. Dit was de eerste manier om navigatie naar je auto te sturen. Maar sinds een van de laatste updates kun je ook direct vanuit de Tesla app, kun je hier gelijk al de route zien. Je kunt tussenstops toevoegen en je kunt hem ook verzenden naar de auto en boom, hij staat er weer in. Toen we net om de auto liepen, had ik het eigenlijk over de deurgrip, hoe handig die ontworpen is. Eén ding is je zou moeten noemen die niet handig ontworpen is hoe je de deur van binnenuit opent. Die is namelijk met een knopje. En dat knopje, het wordt niet direct duidelijk dat dat knopje gebruikt wordt om de deur mee te openen. Hoe krijg je die deur nou open? Nou, dat is heel makkelijk met je duim en dan gaat de deur open. Hoor ik je denken, maar als die auto nou geen stroom heeft, hoe gaat die dan open? Nou, daar hebben ze altijd een fysiek ontgrendelmechanisme. Voor noodgevallen moet je eigenlijk niet gebruiken, want je ziet het dan ook op je scherm. Kan mogelijk je ramen beschadigen of iets dergelijks, dus gebruik hem niet. We zijn in de andere auto gaan zitten, de grijze die ernaast stond. Deze heeft het zwarte interieur met het zwarte vegan leather of nepleer, hoe je het eigenlijk wilt noemen. Vanuit het scherm heb je alle bedieningen om de luchtstroom, airconditioning, maar bijvoorbeeld ook stofverwarming. En dit zit in deze auto, alle 2019 en 2020 auto's hebben stofverwarming op alle 5 de stoelen. Je kunt ook achter de airconditioning uitzetten. En dit is waar je hem voor bedient. De basisinstellingen zoals je ze eigenlijk al wel kent. Op welke richting het naar je toe komt, de lucht naar je toe komt geblazen. Kun je hier allemaal bedienen. Ook de snelheid. Oké, we zijn weer in de Model 3 gaan zitten met het witte interieur. Nou, dan zie je dat je hier eigenlijk toch ook best wel veel ruimte overhoudt. Ik kan hier makkelijk zitten. En je zou hier met een gezin van 4 kan je hier eigenlijk ook best goed zitten. Middenarmsteun, bekerhouders en natuurlijk dit hele mooie panoramadak. Ja, dat ziet er wat mij betreft echt heel mooi uit. Maakt het ook net even wat meer premium en luxe. Oké, ik zit nu dus achter mezelf. Nou ben ik niet zo heel lang, ik ben 1,7 meter. Ik heb hier meer dan voldoende hoofdruimte, meer dan voldoende beenruimte. Dus ik kan hier heel comfortabel op een lange afstand zitten. Maar over het algemeen, je hebt geen middentunnel, dus je hebt eigenlijk vet veel ruimte. Het is zeker een comfortabele reisauto als je hier een paar uur mee moet rijden. Gaan we even de achterbak bekijken. Oké, kom, dan gaan we gelijk naar de achterkant van de auto. De achterbak, een van de grootste in zijn klasse. En dat viel me direct op toen ik voor het eerst in deze auto stapte. Je kunt hier ontzettend veel spullen in kwijt, maar ik kan er zelf ook bij. Laten we het even gaan testen. Nou, gaat best goed, al zeg ik het zelf. De uit is toch wat minder makkelijk dan gedacht. Maar goed, een volwassen man van slechts 1,70 meter past hier dus makkelijk in. Wat ik het fijne vind aan deze achterbak, is ik heb hem nu eigenlijk helemaal leeg op die ene tas na. In de dagelijkse praktijk gebruik ik dit vak eigenlijk altijd voor mijn laadkabels, voor accessoires die je niet direct nodig hebt en die je liever niet in het zicht wil hebben. Zoals je kunt zien, en dat valt eigenlijk gelijk op, hier is het dicht. Aan de andere kant is hij open. Dat is een belangrijk verschil met de standard range. Dit is de long range. De long range kwam met het premium audiosysteem. Premium audiosysteem betekent
dat hier een subwoofer zit. Dus je hebt geen opbergruimte meer, maar wel vet geluid. Nu hebben we dus gezien hoe groot de ruimte achter in die auto is. Maar wat ik het allerleukste vind aan de Model 3 is de frunk, de front trunk. Kom met me mee, dan gaan we die ook even bekijken. En de frunk, de front trunk, die open je dus van de buitenkant met de app. Ga ik je even openen. De frunk, ik gebruik hem best wel veel, met name als ik op roadtrips ben. Dagelijkse praktijk gebruik ik hem eigenlijk bijna niet. Ik leg hier dus mijn laadkabel, mijn thuislaadkabel, maar ook bijvoorbeeld flesjes drinken, eten, dat soort dingen. Dat stop ik allemaal hier. Dus ik die hele achterbak kan ik vol stoppen met mijn bagage. Super handige feature. Heel veel elektrische auto's hebben dit niet eens. En dan zie je maar weer dat Tesla die auto echt anders heeft ontworpen. Door hier gewoon bagageruimte van te maken. Als je gaat kijken naar een Polestar bijvoorbeeld, heb je lang niet zoveel ruimte als hier. Dus nee, dat vind ik ook echt wel weer een topfunctie van Tesla. Als we kijken naar de OBD-informatie die we net hebben uitgelezen, zie je dus dat deze batterij toen die nieuw was, had die, even kijken, 77,8 kilowattuur vermogen aan boord. Wat grappig is dat we nu nog steeds aangesloten zijn op de supercharger. Dus we hebben eigenlijk 101%. En dit is grappig om te zien. Deze auto heeft dus al 496 keer opgeladen. En je ziet dat het bereik hier dus 457 kilometer is. Nou, dat zien we ook hier staan. Dus dat komt overeen met elkaar. Die 77,8 die heeft dus wel die 3,4 buffer erin. Dus als we die ervan afhalen, heb je ongeveer tussen de 8 à 12% degradatie ten opzichte van de nieuwe batterij. Ik vind het best netjes. Maar laten we er vandaag achter gaan komen hoeveel kilometers we nou echt uit die batterij kunnen gaan halen. We gaan een stukje rijden. We gaan hem loskoppelen. Oké, nu komt het leukste. We gaan hem ontkoppelen. We hangen hem netjes terug. En dan gaan we kijken of we die 457 kilometer kunnen halen. Kom maar mee. Oké, we hebben nu een route ingesteld. We gaan een rondje via de Afsluitdijk, via Friesland naar Harderwijk om weer uiteindelijk terug te gaan naar Amsterdam. We gaan gewoon een stukje rijden, we gaan rustig aan doen. Onderweg zal ik jullie ook even wat informatie vertellen over full self-driving, de constante software updates, waardoor die Tesla eigenlijk gewoon altijd up-to-date is. 457 kilometer in de praktijk, denk ik dat we daar 350 kilometer zeker wel uit moeten kunnen gaan halen. Met een beetje mazzel zelfs nog wat meer. Deze auto is uitgerust met full self-driving. En full self-driving betekent op dit moment dat die auto het grootste gedeelte van het rijden op de snelweg van je overneemt. Dus dat zijn we nu ook aan het doen. Je kunt het hier zien op de andere kant op het scherm. Als ik dus niet op blijf letten, dan wordt hij op zo meteen eraf gegooid. Dus hij gaat steeds sneller, gaat hij ook knipperen. Ja, en dan moet ik even het stuur aanraken en dan blijft hij weer doorgaan. Op het scherm zie je hier 2 blauwe strepen. Dat betekent dat de normale autopilot aanstaat. Normale autopilot is eigenlijk niets meer dan een adaptieve cruise control en een actieve rijbaanassistent. Als we nou naar full self-driving of navigeren met autopilot gaan, drukken we op deze knop. Die 2 blauwe strepen veranderen in 1 blauwe streep. En nu gaat de auto dus ook rekening houden met de snelheid en afstand ten opzichte van je voor- en achterliggers. En dan gaat hij ook met suggesties komen om in te halen. Het inhalen, dat doet hij nog niet zelf. Erg jammer, maar hier geeft hij dus een suggestie. Maar laten we het eens gewoon even proberen. Hij doet dus zelf de rijbaanwissel. Maar je ziet al wel dat die auto dus eigenlijk in staat is om volledig zelfstandig een rijbaanwissel uit te voeren. Alleen is het nu door wetgeving nog even beperkt dat je dat zelf moet initiëren. Het mooie aan een auto van Mr. Green is wel dat ongeveer 40% van alle Model 3's die wij op kenteken hebben gezet in 2019... die zijn uitgerust met de full self-driving software. Dus dat betekent dat als je bij ons een auto gaat leasen, dat die helemaal future-proof is. Door die updates blijft het eigenlijk altijd een nieuwe auto. Van de buitenkant, je weet niet of het een auto is uit 2019, 2020, 2021, 2022. Ze zien er allemaal hetzelfde uit. En doordat ze dus ook allemaal geüpdate worden, blijft het gewoon een nieuwe auto. Zie je ook dat die auto keurig aan het afremmen is. En nu komt hij ook gelijk met een suggestie om weer in te gaan halen. Kunnen we doen. Rijbaanwissel,
En dan gaan we ietsje sneller rijden. Ik geef nu zelf gas bij. Ik vind dat hij soms een beetje conservatief is. Dat hij zich eigenlijk te veel inhoudt. En stel we zouden nu naar rechts gaan. Dan gaat hij ook afremmen voor de tegenliggers. Dat doet hij eigenlijk al best wel goed. En voor de medepassagiers aan boord is dit ook helemaal niet zo onprettig om te rijden. Maar ik geef toch best wel vaak zelf nog gas bij. Ik vind hem net vaak te langzaam. Niet menselijk genoeg. En de nieuwste software-update, de V12-versie die nu al in de Verenigde Staten is, dat is echt bijna menselijk. We zijn nu ongeveer halverwege ons tripje. We hebben nu pak een beetje 117 kilometer gereden. En gemiddeld genomen hebben we nu 17,9 kilowattuur per kilometer verbruikt. Vind ik best een nette score. Het is vandaag 5 graden. We hebben best wel wat tegenwind. Ik denk dat het te maken heeft met de 3,1 bar bandenspanning die we hebben gebruikt. Maar ik vind de range tot nu toe helemaal niet tegenvallen. De navigatie die gaf aan dat we met 52% bereik aan zouden komen op de volgende bestemming. Dat is nu al een beetje opgelopen naar 57. Toen liep hij weer terug en nu zitten we op 55%. Uiteindelijk komen we nu denk ik nog steeds met 4-5% aan op onze eindbestemming. En dan ben ik heel benieuwd hoe dat uiteindelijk in kilometers gaat vertalen. We zijn nu op de afsluitdijk. Altijd een mooi stukje om natuurlijk die speedrun te doen. Gaan we vandaag niet doen, want we moeten de range testen. 1 minute, 37 seconds later. 0 naar 100. 3, 2, 1. Ja, oké. Best netjes. Even een klein updateje. We hebben nu dus 261 kilometer gereden en we hebben nog 26% over. Ik denk dat we dan richting de 380 kilometer gaan op een volle batterijlading. Terwijl die bij 100% geeft hij 457 kilometer aan. We hebben ons eigenlijk overal wel aan de snelheid gehouden. 90% van de kilometers die we hebben gereden zijn snelwegkilometers of provinciale wegen. Gemiddeld genomen een verbruik van 186 wattuur per kilometer. Voor een Model 3 van 5 jaar oud geen verrassende score. Dat is ook wat opgegeven is, wat je zult zien op websites zoals EV Database. Pak een beetje 400 kilometer bereik op een volle batterij. Snelwegkilometers, 100 kilometer per uur. Het gaat spannend worden, jongens. We zien hier de puntjes op je scherm. Het vermogen wordt al echt beperkt. We zitten al een tijdje op 0 kilometer. We moeten nog 11 kilometer rijden. En we hebben hier op ons scherm nominal remaining. We hebben nog 1,74 kilowatt over van de 3,5 kilowatt die we aan buffer hebben. Ik denk dat we het gaan redden. We hebben nog 9 minuten te gaan. Maar het wordt wel echt spannend. Maar we zitten inmiddels op 375 kilometer die we hebben gereden. Ik vind dat voor een auto in 4-5 graden, in de winter, met winterbanden, in de regen, eigenlijk alleen maar snelwegkilometers. Ik vind het een hele nette score. Gewoon bijna 400 kilometer gereden hebben op een volle lading batterij. Die auto is 5 jaar oud, 130.000 kilometer gereden en nog steeds de eerste batterij. Oké, toegegeven, niet veel mensen zouden dit doen. Die durven er echt niet voorbij die 0 kilometer te komen. Toch wel spannend. We hebben gewoon een auto gepakt uit ons delivery center. Ik weet niet hoe goed het BMS in staat is om echt te voorspellen met hoeveel procent we aankomen. Maar dankzij de OBD-poort zien we met 1,38 kilowattuur resterend in het batterijpakket. We hebben nog 8,6 kilometer te gaan. Als je zou rekenen, kom je dan echt net uit. Hij doet het perfect. Geen gekke dingen gehad. Ja, ik sta zelfs eigenlijk wel een beetje te kijken van deze auto, hoe goed hij het eigenlijk doet. Ik had het niet verwacht, om eerlijk te zijn. Okay, 7.3 kilometers remaining. It's not going faster than 75 kilometers an hour. It's actually slowing down. We need 6 kilometers. De auto gaat zometeen misschien uitvallen.
Oké. Wat gaan we doen? Dit is wat er gebeurt als hij leeg is. Yo, Erik. We zijn echt net voorbij de Fastnet tot stilstand gekomen. De auto staat nog wel aan. Maar hij is helemaal leeg. Oké, guys. We need to push the car to that charging station. Oké, plug it in, dudes. Ja, dit had ik niet verwacht dat het vandaag zou gaan gebeuren. We hebben 380 kilometer hebben we gereden. We hebben echt het laatste moment, op de tablet hebben we in de gaten gehouden hoeveel van de buffer we nog over hadden. En ik was net het laatste Fastnet-punt voorbij en ik moest nog ongeveer 8 kilometer. Toen kregen we in één keer de melding in ons scherm dat we de auto veilig moesten gaan neerzetten, want de auto zou binnenkort uitschakelen. Gelukkig waren we echt net voorbij de Fastnet, dus ik heb hem op de vluchtstrook neergezet. We hebben hem in de transportmodus gezet en je zag het, de jongens die hebben me geduwd en uiteindelijk zijn we toch bij een laadpunt terechtgekomen. We waren net op tijd. Het was even moeilijk met stuurbekrachtiging, maar we hebben het gered en ik blijf het nog steeds zo bijzonder vinden dat een auto van 5 jaar oud, eerste batterij, 135.000 kilometer, dat we daar gewoon 380 echte kilometers uit willen krijgen. We hebben 379 echte kilometers in de winter. Ik denk in de zomer ga je makkelijk over de 400 kilometer. Ja, je ziet het al denk ik een beetje aan mijn gezicht. Ik sta echt perplex hiervan. We kunnen nog steeds in 5 seconden naar de 100 optrekken. Hij stuurt nog even lekker, hij rijdt nog even lekker, je hebt autopilot, het is veilig rijden. Wat mij betreft nog steeds een van de beste elektrische auto's in zijn klasse. En dat voor een 5 jaar oude Tesla. Die doet het nu nog beter dan nieuwe elektrische auto's die nu uitkomen. Hij kan sneller laden, hij kan langer rijden op een volle batterij. Hij heeft af fabriek alle opties die je wil hebben. Ja, wat mij betreft is dit nog steeds de auto van dit jaar, ook in 2024. Ik ben echt versteld van de prestaties van deze auto. Toegegeven, niet optimaal in de regen langs de snelweg stil komen te staan. Maar ja, ik sta er echt versteld van. Ik vind het top. Ik zeg op naar de volgende review, want ik vond het fantastisch. Oké, dat was hem dan. We hebben vandaag de buitenkant van de auto gezien, de binnenkant van de auto gezien. Ik heb jullie helemaal meegenomen in het scherm. We zien dat hij door de software updates helemaal als nieuw aanvoelt. Nog nieuwer dan toen hij uitkwam. Range, bijna hetzelfde. Laadsnelheid, gewoon de 250 kWh aangetikt. 0 tot 100 km per uur, ook een paar keer gedaan. Altijd leuk. Als je besluit om voor deze auto te gaan, gebruikerssporen zoals kleine krasjes, dat ze allemaal door onze detailers opgepakt worden. Die maken hem showroom ready. Kleine gebruikssporen kunnen erop zitten, maar je hebt wel een hele goede prijs te pakken. We hebben er best wat in de aanbieding, dus ga naar onze website www.mrgreen.nl. Dan kun je deze auto operational leasen, private leasen en daarvoor raad ik je aan om even naar de website te gaan. En wie weet rij jij binnenkort in deze Model 3. Oh ja, vergeet niet deze video te liken en abonneer je even op ons kanaal. En dan zien we je graag de volgende keer. Hey Tesla, open butthole.